Forcément déçu hein, du résultat. Voilà, on s'attendait à autre chose, on voulait gagner à la maison. Volgens mij is de eerste helft een beetje zoeken voor beide partijen. Ik denk dat we zelf niet echt in ons spel komen en Genk ook niet echt, maar dat we toch nog allebei niet echt voor veel dreiging kunnen zorgen. En dan de tweede helft denk ik dat we heel goed beginnen, maar dan loopt een beetje ongelukkig tegen dat open dan. Dat hun enige, het is een corner, maar het is hun enige echt grote kans geweest de hele wedstrijd. Juste avant de prendre le but, on a une super occasion et le match peut complètement changer. Malheureusement, c'est comme ça. Après, on n'a pas su revenir au score, donc on est déçu. Ik denk die tweede helft dat we redelijk dominant voetbal gebracht hebben. Dat Genk weinig of nooit onder ons druk is uitgekomen. Maar jammer genoeg hebben we dat niet kunnen verzilveren met een doelpunt. On a essayé de jouer au ballon, de construire. Maintenant, malheureusement, on a été moins bon, je trouve, dans les derniers mètres. C'est ce qui nous a manqué, mais voilà, faut pas se décourager, il faut garder confiance et bien préparer le prochain match.